Het zijn Sinterklaas cadeautjes, neem ik aan. Ja, zeker. Nou, kijk eens aan. Dankjewel. Alsjeblieft. Tot ziens. Hoi hoi. Traditioneel is het op 5 december zelf is het op het laatst nog even helje. Hè? Dat is juist mooi. Die komen hier nog even om wij zijn een gemakswinkel, dus om nog even een gemakkelijk cadeautje te heljen. Verwachten jouw jood nog een soort drukte? Aan het einde van de middag meestal, dan matten ze nog even. En dan ben ze vaak heel enthousiast, want ja, dan doe het maar. Want dat zijn echt de lette kopers. Mannen nek vaak? Vaak wel, ja. ja. Wat heel populair wie de dopper uiteraard. Het Safholste hier al. Omdat het gewoon een hele goede fles is. En dit hier hebben we de speciale Friese dopper die we meid laten hebben. En die het heel goed met de Sint. Nou ja, dat is juist het binnen de laatste treien die ik nou oude helly en dan moet ik weer een eigen forie op helly. Ja, dit is mijn Sinterklaas een populair cadeautje en dat geldt natuurlijk ook voor de Playstations en andere games.